El señor Ed Morrison, De heer Ed Morrison, un físico, científico een, reconocido, een wetenschapper die erkend is. después de haber trabajado toda su vida y llegar a la pensión Nadat hij zijn hele leven had gewerkt en met pensioen ging, y haberse reído de la fe cristiana, hij ging uitlachen, hij ging lachen voor het geloof van de, decidió van de dedicar christenen. todo el resto de sus años convirtiéndose en un arqueólogo para ir a Jerusalén y demostrar que la fe era una falsa. Hij besloot om de rest van zijn leven archeoloog te worden en naar Israël gaan, bewijsmateriaal zoeken dat ons geloof niks is, op niks gebaseerd. En el proceso, In het proces, cuando llegó al tema de la toen resurrección, hij bij het thema tegenkwam van de opstanding, las evidencias fueron tan fuertes de bewijs was zo hard que le hicieron cambiar de manera de pensar dat hij zijn manier van denken moest veranderen. y se convirtió a Jesucristo. En hij bekeerde aan Jezus. Escribió un libro, Hij schreef een boek. yo lo tengo en mi librería, Ik heb hem zelf ook. se llama Het heet ¿Quién movió la piedra? Wie heeft de steen bewogen? Y el primer capítulo En het eerste se hoofdstuk titula heeft als titel El libro que se negó a ser escrito. het boek die zichzelf negeerde om Porque él geschreven te quería worden. demostrar que la fe cristiana Hij era wil una falsa. bewijzen dat het geloof Y en el nep proceso, was. En in het proces él se convierte. bekeerde Por eso le hij. llama En daarom el noemt hij libro hem que se negó a ser het escrito. boek die niet geschreven wou Porque worden. él quería burlarse de la fe. Hij wou het geloof bespotten. Y cuando él con un corazón duro, En hij had een Incrédulo. hard hart, ongelovig, pero a la vez honesto, maar ook eerlijk. no tuvo otra cosa que convertirse al Señor Er staat Jesucristo. hem niks meer op dan tot de Heer te bekeren. Bueno, eso le pasó al señor Morrison. En dat gebeurde met de Heer Pero en Morrison. nuestra iglesia de Den Haag, Maar in onze gemeente in Den una de Haag, nuestras hermanas, een van onze zusters, ella es colombiana, ze is Colombiaans, su esposo es un holandés prominente, inteligente, haar man is een intellectuele Nederlandse man. viaja para su compañía y va a Israel. Hij reist veel voor zijn bedrijf, dus hij gaat naar Israël. Él vio la conversión de su esposa, Hij zag dat zijn vrouw zich bekeerde. vio un milagro de sanidad en su hija, Hij zag een wonder van genezing in zijn pero él de toda dochter. manera distante, Maar toch bleef het een afstandelijk. beetje afstandelijk. Y cuando está en Israel, En toen hij in Israël was, termina un día antes de trabajar hij was een dag eerder klaar met zijn werk. y le ofrecen en la compañía, ¿qué quiere hacer usted, señor? En zijn bedrijf zei, wat wil je dan doen in die vrijdag? ¿Quiere ir a algún bar? Wil je naar een bar ¿Quiere ir a alguna fiesta? of naar een feest? ¿Le interesa visitar alguna discoteca? Heb je interesse in een disco te bezoeken? Pero su esposa oraba por él. Maar zijn vrouw was thuis aan het bidden voor hem. Así que él decidió, no, Dus hij besloot, ya que estoy en Israel, nu dat ik eenmaal in Israël mi ben. esposa que ha hablado de que algo ha pasado en su vida, Mijn vrouw heeft het altijd over dat er iets in haar leven mejor is gebeurd. búsqueme un guía turista. Zoek gewoon een gids. Quiero conocer un poco de la cultura. Ik wil een beetje van het cultuur leren kennen. Y cuando él empieza En wanneer hij begint a visitar, de plaatsen te a ver bezoeken, los lugares, él empieza con un quebrantamiento en el corazón, dan begint hij in zijn hart iets te voelen. sin él explicárselo. En hij kon het zelf niet uitleggen. Y él empieza a llorar, En hij begint te huilen. y llora, En hij huilt. y llora, En huilt. y En llora. huilt. Y él no entiende por En qué. hij begrijpt niet Él waarom. empieza a sentirse un poco incómodo Hij begint zich een beetje delante de la ongemakkelijk te voelen. gente, Voor de mensen. delante del guía Voor de turista. gids. Llega al hotel Hij kwam bij het hotel aan y llora en blijft y huilen. no puede parar. En hij kan niet stoppen. Y entonces a él se le ocurre una brillante idea. En dan krijgt hij een hele goede idee. Desde Israel Vanuit Israël llama a su esposa aquí en Den Haag, belde zijn vrouw in Den Haag. llorando. Huilend. ¿Qué es lo que me pasa? Van, wat gebeurt er met mij? ¿Qué es lo que pasa conmigo? Wat gebeurt er met mij? ¿Por qué no puedo parar de llorar? Waarom kan ik niet stoppen met Y huilen? entonces ella le cuenta, yo he estado orando por ti. En zij vertelt hem, Y ik le ben voor estaba jou aan het pidiendo al bidden. Señor que este viaje cambiara tu En ik vida. vraag de Heer dat deze reis jouw leven Ella como una verandert. mujer sabia y astuta Als een wijze vrouw le dice, ponte de zegt rodillas, ze, ga op je knieën. vamos a orar a We Dios. gaan bidden. Y aquel día, En die dag, su esposo holandés en Israel haar man in Israël
la señora colombiana aquí en Den En Haag, die mevrouw hier in Den puestos de Haag. rodillas, Allebei op de knieën. oran a Ze Dios bidden tot God. y este hombre En deze man en Israel in Israël recibe el perdón de sus pecados ontvangt de y vergeving van desde zijn ese zonden. día En vanaf die dag Él es el que la arrastra a ella is para hij ir a la degene die haar iglesia. meesleurt No naar le da de usted un kerk. fuerte aplauso al Señor. Applaus aan de Heer. Dele un codazo al que está a su lado y si está durmiendo, despiértelo. Kijk de ene Dígale, naast jou aan en zeg, Jesús ha resucitado. Jezus is opgestaan. Vamos, dele el codazo. Ah, geef hem Diga, een tikje. mira que te... Por favor, deme un cambio de ojos para yo saber que no se ha dormido. Que Geef está me even despierto. een zijn dat je niet aan het slapen bent. La resurrección De opstanding es la garantía de la salvación del hombre. is de garantie van de Oiga verlossing bien, van la de mens. resurrección De opstanding es la garantía de que tenemos vida is de eterna. garantie dat we eeuwig leven La hebben. resurrección De es opstanding la evidencia Es het bewijs que Dios tiene autoridad dat God autoriteit para heeft ofrecer om te geven. vida Leven. aún después de la muerte. Ook na de dood. Jesús dijo, Jezus zei, yo soy. ik ben. Y la palabra yo soy, Het woord ik ben. el verbo yo soy en el En hebreo, ik ben in Hebreeuws. es el verbo infinitivo que pertenece a la eternidad. Dat wil zeggen dat het eeuwig Quiere is. decir, yo fui, Dat wil zeggen, ik was, yo soy ik ben y yo seré. en ik zal blijven zijn. Fue lo que Dios le respondió a Moisés Dat is wat God tegen cuando Mozes zei. Moisés le preguntó, Toen Mozes vroeg, ¿y quién le digo que me ha enviado? wie moet ik zeggen dat mij gestuurd Y heeft? Dios le dijo a En Moisés, God zei tegen Mozes, yo soy, ik ben, yo soy, ik ben yo soy Ik ben. el que te envía. degene die jou stuurt. Él entendió Hij perfectamente. begreep perfect. Me está hablando como se traduce en el hebreo, Hij praat tegen mij zoals in het el Hebreeuws eterno. over de eeuwigheid. Jesús dijo, yo soy Jezus zei, ik ben la de resurrección opstanding y la vida. en het leven. Y todo En aquel één que ieder en mí die cree in mij gelooft, no morirá, zal niet sterven, sino que tiene vida maar zal leven y hebben vida eterna en eeuwig y vida en leven abundancia. en in overvloed. Alguien puede decir amén. Amen. La resurrección de De Jesucristo opstanding van Jezus es Christus la garantía. is de garantie. No estoy hablándole de religión. Ik heb het niet over religie. No le estoy hablando de dogmas. Ik heb het niet over No estoy dogma's. hablando de liturgias. Estoy hablándole a Ik heb usted het over de que Cristo, dat Jezus, Dios se hizo hombre, God mens murió en geworden, una cruz gestorven aan y het para kruis. garantía de todo aquel que en él En cree, voor garantie voor een ieder die se gelooft, levantó 3 días después de is los muertos opgewekt na 3 dagen. para asegurarle. Om je zekerheid te geven. Nadie le puede dar tal seguridad. Niemand kan je zo'n zekerheid geven. Jesús Alleen Jezus resucitó de entre is los muertos. opgestaan Déjeme van de dood. compartirle 3 verdades importantes. Ik wil 3 punten met jullie Número delen. 1, Nummer 1. la importancia de la resurrección. Het belang van de opstanding. Número 1, Nummer 1. su importancia. Het zijn belangen. 4 cosas manifiestan Het zijn 3 dingen. según lo que hemos Vier. leído. Conform met wat we gelezen hebben. El texto primero lo pone como una objeción. De tekst zet het eerst Si Cristo no als resucitó een optie. Als Christus niet para opgestaan demostrar was. cuán importante es la Om resurrección, te bewijzen hoe belangrijk die opstanding dijo, is. número 1, Nummer 1. si Cristo no resucitó, Als Christus niet opgewekt was. vana es nuestra fe. Dan is ons geloof Nuestra fe nutteloos. no sirve para nada, Dan is het niet goed voor niets. porque somos unos religiosos más, Want dan zijn we gewoon weer religieuze mensen. llenos de ritos, Vol met rituelen ceremonias, en ceremonies prácticas en praktijken. huecas, vacías, Leeg, sin sentido, nutteloos. que no dan paz al hombre, Die geven je geen vrede. que no cambian al hombre. Die je leven niet Nuestra veranderen. fe Ons geloof es vana. is dan nutteloos. Número 2, Nummer 2. los apóstoles De leerlingen fueron falsos testigos de waren dan Dios. ook vals. Son unos engañadores. Leugenaars. Pablo dice, Paulus zegt, si Cristo no resucitó, als Christus niet opgewekt is, nosotros somos falsos testigos dan zijn wij valse getuigen. porque hemos dicho Want we hebben gezegd que Cristo resucitó. dat Jezus opgestaan is. Ahora, mire lo que Pablo está diciendo. Kijk wat Paulus zegt. Pablo está diciendo, Hij zegt, nosotros todos los apóstoles wij alle leerlingen, hemos testificado con nuestras vidas we hebben getuigd met ons que leven Cristo resucitó. dat Jezus opgestaan is. ¿Sabían ustedes que los 12 apóstoles todos murieron martirizados por confirmar que Cristo Wisten jullie resucitó? dat alle 12 leerlingen gestorven zijn door te bevestigen dat Jezus leefde? Hello. Los 12 De apóstoles, 12 leerlingen, sería la primera vez que 12 hombres estarían dispuestos a morir por una mentira. zou het de eerste keer zijn dat 12 mannen bereid zijn om te sterven voor een leugen?
¿Entiende usted lo que Pablo está diciendo? Begrijp je wat Paulus zegt? Seremos unos falsos, Dan zijn we unos vals, engañadores. leugenaars. Pero cada uno de ellos Maar één ieder van hun selló con su vida, heeft zijn leven gegeven. con su sangre. Met zijn bloed. Algunos murieron en España, Sommigen waren in Spanje gestorven. en la India. Of in India. Se cree que al que llaman Santo Tomás, Men gelooft dat degene murió die martirizado. Tomás noemen, is el gemarteld. que dijo yo necesito tocar con mis manos, Degene die zei, ik moet het zien, aanraken. introducir mis dedos en las Mijn vinger heridas. in de wonden van Jezus zetten. Tomás, Thomas, el incrédulo, de ongelovige, murió martirizado. is gestorven tijdens het martelen. Número 1, Nummer 1. van en nuestra fe. Dan is Número ons 2, geloof nutteloos. los apóstoles serían unos Nummer engañadores. 2, de leerlingen zijn dan ¿Y leugenaars. cómo ellos serían engañadores si dieron con su vida En hoe kan dat zijn? Ze hebben toch hun leven gegeven. para asegurar que Cristo había Om resucitado? je te verzekeren dat Jezus weer opgestaan was. Oigan esto, En si luister, Cristo no resucitó, als hij niet opgestaan is, aún estamos en pecado. dan zijn we nog steeds nu aan het zondigen. No hay salvación. Dan is er geen verlossing. Si Cristo no resucitó, Als Jezus niet was opgestaan, aún estamos en pecado. dan zijn we nog in zonde. No hay remisión, no hay perdón, no hay sacrificio, Dan is er geen no hay vergiffenis, oportunidad, geen kans, no hay posibilidad. geen mogelijkheid. Todos los hombres estaríamos condenados al infierno. Alle mensen zullen daar naar de hel gaan. No hay manera de hacer las paces con Dios. Er is dan geen manier No hay om vrede met manera God te de sluiten. satisfacer la exigencia de la santidad de Dios Er is geen manier om zijn heiligheid te eisen. si Cristo no resucitó. Als Christus niet Y opgewekt was. finalmente, En uiteindelijk, todos los que han muerto, één ieder die gestorven is. los 3 millones 3 miljoen. están enterrados en las catacumbas a unos begraven 300 metros del Coliseo de Roma. Op zo'n 300 meter van het Colosseum van Cuando Rome. usted visita Roma, Als u Rome a bezoekt, unos 300 metros, op zo'n 300 meter hay unos afstand, lugares que se llaman las catacumbas. zijn er graven daaronder. Era de donde se extraía la tierra para la construcción del Coliseo y de toda Roma después de quemada. Daar haalden ze eerst aarde vandaan om de Colosseum bij te werken en Rome. Fue el único lugar De enige plek en donde en el Imperio Romano waar tijdens het imperium los van Rome cristianos salvaron sus vidas. de christenen hun leven hebben gered. Nerón iluminaba su jardín con cristianos Neron en la verlichtte zijn pira, tuin quemados. met christenen die in brand werden gestoken. El Coliseo, el espectáculo más llamativo El Coliseo. era el ver a animales fieros devorar Trok de aandacht van de mensen omdat ze dieren kwamen kijken die de mensen op gingen a eten. hombres y mujeres por su fe, Mannen en vrouwen voor hun geloof. echados a los gladiadores, Ze werden naar de gladiatoren geworpen. expuestos a los Blootgesteld. vituperios más terribles, ignominiosos, Aan verschrikkelijke dingen. inverosímiles, difíciles de creer. Het was moeilijk om te geloven. Aún ellos Zelf hun perecieron. zijn gestorven. Si Cristo no resucitó, Als Jezus niet opgewekt is, vana es nuestra fe. dan is ons geloof nutteloos. Los apóstoles son unos De falsos. leerlingen zijn vals. Aún estamos en pecado. En dan zijn we dan nog in zonde. Y todos los que creyeron En één ieder die y geloof dieron heeft sus vidas en hun leven daarvoor gegeven hebben, perecieron. zijn gestorven. Pero para que no haya confusión Maar y zodat para er que geen no haya twijfel duda, is, Pablo continúa diciendo, Paulus zegt dan nog, pero Cristo maar Jezus Pero Cristo Maar Christus resucitó de entre los muertos, is opgestaan uit de dood. primicia de Dios, Als eerste van para God. garantía Als y garantie. para En salvación ter verlossing de todos van iedereen los que en Él die in crean. hem geloven. O alguien puede decir Kan je amén. amen zeggen? Yo creo que usted perdió la Je hebt de oportunidad kans gemist de dar un grito de om te júbilo. juichen. Cristo Christus, resucitó. opgestaan. Hay esperanza. Er is hoop. No todo está perdido. Niet alles is verloren gegaan. Para el que Voor cree. degene die Oh, ¿de gelooft. dónde sacamos tanta fortaleza? We nutten zoveel ¿Por kracht qué no nos hieruit. damos por vencidos? Waarom geven we nooit op? Porque ni el diablo, Zelfs de ni duivel, el pecado, of de zonde, ni el en mundo de wereld nos puede detener. kan niet tegenhouden. Mayor es el que está en Want groter is nosotros degene die in que el ons que is está en el mundo. dan degene die in de He wereld dicho, is. mayor es el que está en Groter is degene die in nosotros ons is que el que está en el degene die in mundo. de wereld is. Ni la pira,
ni el fuego, Het vuur ni el látigo, en de ni zweep los leones de leeuwen han podido konden niet tegen. con el hombre que cree en el Tegen de Señor, mens die lleno in del God Espíritu gelooft, Santo, vol met de Heilige Geest. que recibe vida Die eterna. eeuwig leven Oh ontvangt. my God, help me. He dicho Ik heb gezegd, que al que cree, degene die gelooft, todo alles le es is posible. mogelijk. Alguien diga amén. Amen. Permítame ahora tocar un poquito su intelecto. Ik zal nu een beetje naar intellectueel Déjeme hablarles praten. acerca de algunas evidencias Ik ga het hebben over een paar bewijzen que muestran la resurrección de die de Cristo. opstanding van God laten zien. Número Van uno. Jezus. Nummer 1. La tumba vacía. Een lege graf. Sería para tomarnos toda la tarde el análisis, We zouden de hele middag kunnen nemen cómo se ha tratado de demostrar om te analyseren hoe ze con willen malas bewijzen, met intenciones slechte bedoelingen, que la resurrección de Cristo no se dat de efectuó, opstanding van Jezus niet waar is. diciendo que las mujeres se equivocaron de Ze tumba. zeggen dat die vrouwen naar de verkeerde graf zijn gegaan. Entonces la guardia se fue a la tumba equivocada también. Dan is degene die erop moet letten ook naar de verkeerde gegaan. de Señores, wachter. los ángeles se presentaron en la tumba De equivocada. engelen zijn dan ook naar de verkeerde graf gegaan. Y como si todo fuera poco, En boven alles, el Señor Jesucristo se equivocó de tumba. de Heer Jezus ging ook naar de verkeerde graf dan. Porque Él se le apareció a las mujeres y dijo, Want hij kwam toch bij die vrouwen. Jesús se apareció en su propia tumba Jezus equivocada. kwam naar de verkeerde graf. La tumba vacía. Een lege graf. ¿Cree usted Gelooft que u con todos los enemigos de la fe, dat met alle vijanden van het geloof, de haber ellos inventado una historia As- tomando una tumba equivocada vacía, als zij een verhaal gingen vertellen no se over een lege levantarían graf los mismos verkeerd, enemigos zouden dezelfde para mostrar el vijanden cuerpo? opstaan om dan op zoek te gaan naar ¿Por het qué lichaam. nunca lo hicieron? Waarom hebben ze dat nooit gedaan? Porque no pudieron. Omdat ze niet konden. Número 2, Nummer 2. la piedra removida. De steen was opzij gezet. ¿Quién movió la piedra? Wie heeft hem Como el bewogen? libro del señor Morrison. Zoals het boek van de heer Por favor, le Morrison. invito a que lo compren y lo lean. Ik bemoedig jullie om dit boek even te gaan lezen. No es reclame, no lo tenemos en la librería, pero búsquelo. Maar zoek het. Wij hebben het niet hier, maar zoek het. ¿Quién movió la piedra? Wie heeft die steen dan bewogen? En el libro de Mateo dice que las mujeres cuando fueron el primer día, In het boek van Mattheüs staat dat de vrouwen gingen de su eerste dag heen. preocupación era, Ze maakten zich zorgen. ¿quién nos va a mover la piedra? Wie zal die steen voor ons kunnen bewegen? Una piedra de varias toneladas. Het weegt tonnen. Y en segundo lugar, En ten tweede, que del lado de afuera le ponían una segunda piedra, aan de buitenkant werd er een tweede steen Numero geplaatst. 3. En nummer 3. el sello romano. De zegel van het Romeinse Rijk. Dice que los fariseos Er werd gezegd dat de fariseeërs escucharon hadden gehoord que Jesús varias veces había dicho dat Jezus had gezegd, meerdere keren, que iba a resucitar. dat hij zou opstaan. Y por eso pidió En daarom hebben ze que se gevraagd le pusiera el sello romano. dat er een Romeinse zegel erop kwam. Cualquier persona que violara el sello romano En ieder die daar overheen ging, sería descuartizada. zou sterven. Algo sellado Als het con el gezegeld anillo was del met de ring emperador. van de Ni keizer, el emperador niet eens de keizer puede retractarse. kon het terugnemen. Número 4. Nummer 4. La guardia romana. De wachters, de Romeinse wachters. Una guardia romana estaba compuesta por lo menos por 4 En die soldados. bestond uit minimaal 4 mensen. Cualquier persona que abandonara su puesto Als een van hun weg zou gaan van zijn plaats, pagaba con la muerte. zou sterven. Pagaba con la muerte. Zou sterven. La historia nos cuenta De geschiedenis vertelt ons de que ellos, dat zij, temblando, cuando se beefden, apareció el ángel que Toen de- movió la piedra toen de engel tevoorschijn kwam para en darle de la steen bewoog, oportunidad de que pudieran entrar. zodat ze naar binnen konden gaan. La tumba vacía, Een lege la graf, piedra removida, de steen was opzij el gezet, sello romano de quebrado, zegel van de Romeinse la Rijk guardia gebroken, romana de wachters van de Romeinen y el testimonio de todos los que lo vieron. en de getuigenis van iedereen die hem zag. ¿Sabe usted cuánta gente lo vio? Weet je hoeveel mensen hem gezien hebben? Jacobo, Jacobus, hijo de María. kind van Maria. ¿De la Virgen María? Sí, Van de maagd Maria, ja. porque ni María, ni Jesús, ni los hermanos de Jesús, Want Maria, nog de Creían en broer él. van Jezus, al primero que se le apareció, geloofde erin. Maar degene die, a Jacobo. hij kwam als eerste voorschijn voor Pedro Jacobus. acababa de negarlo
Petrus had hem net genegeerd. Dice que había abandonado el ministerio y había vuelto a pescar. Hij had de bediening opzij gezet en ging Y terug op Jesús se le vissen. aparece a Pedro. Jezus kwam ook tevoorschijn voor Petrus. Y Pedro le dice, En Petrus zegt, Jesús le dice, Pedro, ¿me amas? Jezus vraagt hem, hou je van mij? Y Pedro, recordando que lo había negado, En Petrus herinnerde zich dat hij hem negeerd had. le dice, Hij zegt, tú sabes que fileo. je weet dat ik van je hou. Y Jesús le dice, En Jezus vraagt weer, Pedro, Petrus, ¿me amas con amor ágape? hou je van mij met de agape-liefde? Y Pedro le dice, En Petrus zegt, Señor, tú sabes que te amo con el amor filial. u weet dat ik van u houd. Y Jesús le pregunta por tercera vez, En de derde keer vraagt Jezus, Pedro, ¿tú me amas con el amor ágape? Petrus, hou je van mij met de liefde van agape? Y Pedro no tiene más salidas y le dice, En Petrus heeft geen andere weg tú sabes, Señor, todas las cosas. dan te zeggen, u weet hier alles. Tú sabes que te he negado, U weet dat ik u 3 keer genegeerd heb. que te he fallado, Verlogen. que prometí serte fiel aún con mi propia vida. Ik heb beloofd u trouw te zijn met mijn leven. Y Jesús le dice, En Jezus zegt, vuelve al ministerio, kom terug naar de bediening. lo restaura. Yo no les hablo de religión, Hij restaureert hem en ik praat niet over les religie. hablo de una relación, Ik heb het over een de un relatie Dios de amor, van een God voor liefde. que al que cae lo Want levanta, degene die valt, die helpt er weer que al opstaan. enfermo lo Hij sana, geneest de que zieke. perdona Hij vergeeft al pecador. de zondaar. Vuelve al ministerio, Kom terug naar de bediening. apacienta mis ovejas, Zorg voor mij. pastorea mis ovejas, cuídalas, Zorg voor ze. está por ellas, Pedro. Wees daar voor ze klaar. Y lo único que Pedro En tiene het enige wat Petrus heeft, es que rendirle su vida. hij moet hem gewoon zijn Una vez leven más. overgeven. Nogmaals. Nunca podré entender el amor de Dios. Ik zal nooit de liefde van God kunnen begrijpen. Creo que lo más cerca que he estado Ik geloof dat het dichtstbij wat ik heb gestaan, es cuando he sido padre, cuando nació mi hijo Alexander. is wanneer de geboorte van mijn zoon Alexander was. Tomarlo en las manos Dat ik hem in mijn armen nam. y decir, si alguien me ama a mí más que lo que yo amo a esta En pequeña zeggen, criatura, Als iemand van mij houdt zoals ik van deze kleine baby hou. no puede ser, Dat kan niet. no puede ser Het kan niet. que haya un amor más grande que Dat er nog een grotere liefde is dan dat. Déjenme concluir, por favor. Ik zal afsluiten. Les he hablado acerca de la importancia de la Ik resurrección, heb gesproken over het belang van de opstanding. las evidencias de la resurrección. Bewijzen. Pero déjenme hablarle ahora sobre los beneficios. En nu wil ik het hebben over de voordelen. La De muerte de Cristo van Christus pagó la deuda del hombre, heeft de schuld van de mens betaald. pagó la falta de nuestros pecados. Het tekort of het gebrek van onze zonde. La ley Betaald. dice, De wet zegt, el que pecare morirá. degene die zondig zal sterven. Así que había una deuda abierta, Dus er was een open schuld. había una cuenta sin saldar, Er was een schuld die nog betaald moest había un worden. problema del hombre con Dios. Er was een probleem van de mens en God. Cristo Christus tomó tu lugar. heeft jouw plaats ingenomen. La ilustración más importante, más clara, más diáfana, De belangrijkste más fácil de illustratie entender, en het makkelijkste om te begrijpen lo encontramos en Génesis capítulo 22. vinden we in het boek van Genesis hoofdstuk 22. Abraham con el altar, Bij het altaar. su hijo Isaac Zijn zoon Isaac sobre el altar, op het altaar. amarrado, Vastgebonden. vendados sus ojos, Blinddoek. sin manera de escape. Hij had geen manier om te ontsnappen. Y el padre Abraham, En de vader Abraham, con el cuchillo en la mano, met een mes in zijn hand, lo levanta para sacrificar. heft het mes op om hem te offeren. Y entonces Dios desde el cielo En God vanuit de hemel dan. dice, Abraham, Abraham, Zeg Abraham, Abraham, no toques al niño, raak je zoon niet aan.
no le hagas daño, Doe hem geen pijn. no lo mates. Dood hem niet. Y entonces Abraham mira a su espalda En Abraham kijkt naar achteren. y allí hay un cordero En hij ziet een lam trabado, tussen de struiken. un cordero. Een lam. Y Abraham va, En hij gaat erheen. toma el cordero, Hij neemt het lammetje. quita a su hijo del altar Hij haalt zijn zoon van het altaar. y sobre el altar En daarboven sacrifica el cordero. offert hij het lam. Y entonces se dice, En dan zegt hij, Jehová Jehovah, Jireh. Jireh. Dios se revela God openbaart zich como el proveedor. als de voorziener. Yo debí estar en el altar. Ik zou op de altaar moeten zijn. Yo he pecado. Ik heb gezondigd. Yo debí haber pagado con mi vida mis pecados. Ik had met mijn leven moeten betalen voor mijn zonde. Para mí no debería haber lugar en el cielo. Voor mij zou er geen plaats in de hemel moeten zijn. Y cuando la ira se debía descargar toda su ira sobre mí, En wanneer de boosheid over mij komt, el Cordero de Dios, het lam van God, Jesús de Nazaret, Jezus van Nazareth, dice, no le hagas daño. zegt dan, doe hem geen pijn. Yo tomo su lugar. Ik neem zijn plaats in. Yo tomo su Ik lugar. neem zijn plaats in. Y él ocupó el mío. En hij heeft mijn plaats ingenomen. La Biblia dice, De Bijbel zegt, y por todos murió, hij is voor iedereen gestorven. para los que viven ya no vivan para sí. Zodat degenen die leven niet voor zichzelf Que blijven Dios leven. estaba en Jesucristo reconciliando al mundo Want entero. God heeft door middel van Jezus verzoening aan de wereld gebracht. Y él tomó mi lugar. En hij nam mijn plaats in. De alguien más ha tomado Jesús su Heeft hij ook lugar. jouw plaats ingenomen? Hay alguien que dice, él Is er tomó iemand mi die zegt, lugar. hij heeft mijn plaats ingenomen. Él tomó mi Hij lugar. heeft mijn plaats ingenomen. Oh, yo no le estoy hablando de religión. Ik heb het vandaag niet over Estoy religie. hablando del amor de Ik heb Dios. het over de liefde van God. El amor de De Dios. liefde van God. Su muerte. Zijn dood. Su muerte pagó mi deuda. Zijn dood heeft mijn schuld Pagó mis betaald. faltas. Mijn fouten betaald. Pero oiga bien Maar ahora. luister goed. La resurrección. De opstanding. La resurrección me saca De opstanding brengt mij uit a la vida. naar het Me la leven. devuelve. Het geeft mijn leven terug. Me da una vida más sublime. Het geeft me een Me da una betere vida leven. llena de Vol esperanza. met hoop. No solo perdonó mi Hij heeft pecado. niet alleen maar mijn zonde No vergeven. solo me dejó libre. Hij heeft me niet alleen bevrijd. Ahora me da una nueva Hij vida. geeft me ook een nieuw leven.